Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 5 juli. Dan kun je best zo naar het achterste kegeltje kijken. Het aantal Zeeuwen met een camper is de afgelopen jaren verdubbeld. Het zijn er nu zo'n 6000. Bij verzekeringsmaatschappij ZLM merken ze ook dat de camper populair is. En daarom bieden ze klanten een speciale campertraining aan. We vinden het heel belangrijk dat mensen met hun camper veilig en goed voorbereid op weg gaan. Zodat ze echt kunnen genieten van hun vakantie. Maar vooral natuurlijk ook dat ze geen ongevallen maken. Want ja, dat is wat we het liefst willen voorkomen met deze trainingen. Leo en Marleen van Goudzwaard uit Kamperland hebben al 15 jaar een camper, maar gaven zich toch op voor de training. Wij dachten, we kunnen er toch altijd wel iets van leren. En dat is ook wel zo. We zijn al even bezig en we hebben toch al een aantal leuke tips gekregen. ZLM heeft er belang bij om het aantal schademeldingen bij campers terug te dringen. Toch is dat niet de belangrijkste reden om de trainingen aan te bieden. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat dat ook een hele mooie bijvangst is. Maar toch is het daar ons niet om te doen. Want wat wij het allerbelangrijkst vinden, hoe goed we schades ook afwikkelen voor onze verzekerden, is het voorkomen van persoonlijk leed. Leo en Marleen gaan binnenkort weer op reis, al is het nog de vraag waarheen. Daar waar het weer goed is en het zonnetje schijnt. Dus dat kan overal zijn. Een burgemeester in een wetsuit zie je niet vaak, maar wel vandaag. Burgemeester Jack van der Hoek deed namelijk examen om bij de reddingsbrigade te komen. En als 60-plusser is dat best bijzonder. Het werk op het strand is conditioneel best wel zwaar. Je moet door de golven kunnen duiken, kunnen zwemmen. Probeer eens een kilometertje over het strand te rennen. En pak dan vooral het mulle zand. Dan zie je dat dat echt best wel zwaar is. En dat moet een lifeguard natuurlijk wel kunnen. Vandaar dat jongeren zich sneller aanmelden voor de opleiding. Maar Van der Hoek liet zich niet kennen. Omdat het gewoon belangrijk werk is wat de strandreddingsbrigade doet. En die hebben altijd nieuwe vrijwilligers nodig. Dus ik dacht, het is een mooie manier om daar de aandacht op te vestigen. En tegelijkertijd dacht ik, ja, als ik er dan toch ben en het is mooi werk, dan wil ik het eigenlijk ook zelf wel doen. En kijken of dat ook lukt. De burgemeester is al sinds 2023 cursist. Maar echt afronden lukte steeds niet. Ja, omdat het dan in stukjes gaat. Dus dan doe je een ochtendje mee, dan doe je een middag mee. Ja, dat is dan niet, dan rond je het niet helemaal af. Dus er wordt wel iets afgetekend, maar dat is dan te weinig. En nu hebben we alles in 1 week gedaan en nu is het hopelijk goed. Na flink trainen aan conditie is het hem gelukt om zijn diploma te halen. Nou, het is fysiek wel pittig, dus ik moest echt wel even heel erg mijn best doen. Maar ik heb het wel gehaald, gelukkig. Het zou dus zomaar eens kunnen dat je deze zomer wordt gered op het strand door de burgemeester. Dit is de start van de Braakman Creekrace vlak bij Hoek. Het is meteen ook het begin van het Zeeuwse seizoen open waterzwemmen. En de Zwembond heeft deze wedstrijd over 5 kilometer ook meteen aangewezen als Open Nederlands kampioenschap. Dit is de eerste koploper, Jarno van Dam uit Krimpen aan den IJssel. Maar het gaat blijkbaar niet snel genoeg. Er zijn 4 anderen die het initiatief overnemen. Dat zijn Olivier Wilbers, Bas Blanker, Hessel Robert en Tieme Wiersma. En ze moeten uiteindelijk 5 rondes van 1 kilometer zwemmen. En hier is al de finish na ruim een uur. Olivier Wilbers stikt dan als eerste aan. Hij wordt Nederlands kampioen hier in Hoek. En achter hem wordt Hessel Robert de nummer 2. Het was eigenlijk de bedoeling dat ik niet als eerste zou zwemmen. Maar ik dacht van, even kijken van hoe het precies gaat. En ik dacht van, iemand anders ging al voor mij. En ik dacht van, moet ik achteraan, maar die vond ik net even wat te sloom. Dus ik moest wel even voorbij. En toen heb ik gewoon voor 5 kilometer lang vol gehouden. Bij de vrouwen is er aanvankelijk een kopgroepje van 5. Zij zijn net iets na de mannen gestart. En hier is Roos Engelbert uit Oud-Gastel eruit ontsnapt uit die kopgroep. En zij gaat als eerste aantikken. Zij wordt dus ook Nederlands kampioen. Al 35 jaar organiseert Ronnie Geschieren de Tour Toto van Heinkensand. En dit jaar doen er zo'n 200 Zeeuwen mee aan het spelletje waarbij het de bedoeling is om te voorspellen wie de Tour de France wint. Niet iedereen die meedoet blijkt een expert. Wendy. Pidcock doet niet mee, Mats Petersen doet niet mee, Bernal doet niet mee en Bardet doet niet mee.
Daar zijn er 4 die gewoon even 4 nieuwe nemen op gaan zetten. Wel kiezen de Toto-deelnemers zonder uitzondering voor dezelfde winnaar. Tadej Pogačar. Dat is zonder twijfel. Dat is wel een beetje een saai antwoord. Dat klopt, maar goed, het is gewoon de sterkste, de beste. Die kunnen ze niet kloppen. Ik hoorde dat iedereen Pogačar op nummer 1 heeft gezet. Is het dan ook nog wel leuk als iedereen dezelfde namen invult? Nou, en die Toto die wij organiseren moet je 15 namen geven. En ja, van die 15 namen, dus in de praktijk blijken dat gewoon 10 of 11 zekerheidjes te zijn die iedereen opstelt. Maar het gaat, ja, die moet je hebben, maar het gaat om die laatste 3, 4 namen. Daar kun je het verschil mee maken. Dus eigenlijk ja, de truc is natuurlijk om daar de goede te hebben. Hoewel Ronnie de Heinkensandse Toto dus al 35 jaar organiseert, ziet hij dit jaar wel iets nieuws in de wielervoorspellingen. Ik zie bijvoorbeeld dat er nu een paar inzendingen zijn. Die zijn gebaseerd op AI. Die hebben gewoon de regels in chat GPT gegooid. En ja, die hebben hun lijstje op die manier aangeleverd. Dus ja, we doen het al 35 jaar, maar het ontwikkelt zich. Maar gelukkig worden niet alle lijstjes door AI ingevuld. Ik heb het nu niet gebruikt. Nee. Ik heb eigen kennis. Zelfstudie. We kregen deze zaterdag te maken met steeds meer bewolking, zoals ook blijkt op deze foto's die vandaag werden gemaakt in respectievelijk 's Heerenhoek, Kolijnsplaat en Vlissingen. En daarbij werd het dus steeds bewolkter, viel er soms ook een drup regen. Al liet de zon zich ook tot in de middag nog wel nu en dan zien. Er stond een straffe wind uit het zuidwesten, een krachtige windkracht 6 uit de zuidwestelijke richting die voor wat spektakel en sportiviteit zorgde bij de Zeelandregatta op het Veerse Meer. Vanavond en vannacht blijft het ook stevig doorwaaien met die vrij krachtige wind en het blijft ook bewolkt met soms nog een spatje regen. Het wordt niet koud met een minimumtemperatuur van 17 tot 19 graden. Morgen wordt het buiig en de zon schijnt af en toe, maar er zijn dus ook geregeld buien met daarbij kans op een klap onweer. Plaatselijk kan er zondag 10 tot 15 mm neerslag opgevangen worden. En het wordt morgenmiddag 20 tot 22 graden. De zuidwestenwind doet een stapje terug, maar is nog altijd matig tot vrij krachtig. En mogelijk zijn er tijdelijk windvlagen bij die buien. Maandag en dinsdag afwisselend zon, bewolking en buien of buitjes. Daarna wordt het geleidelijk droog en vrij zonnig en ook weer warmer. Maandag en dinsdag schommelt de temperatuur rond de gemiddelde van 19 graden. Op woensdag wordt het 21 en aan het einde van de week komen de zomerse temperaturen terug. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.